Het voor Lisa. Ja. Die ook. Ja. En dat is dan een titel nergens goed voor. Ja, bedankt. Hoezo is Lisa nou nergens goed voor? Nee, wacht. Nee. Oké, ik begin bij het begin. Ja. Ik ken Lisa al een tijdje. Ik heb al een tijdje met Lisa ook samen mogen werken. En ik lig alleen maar in een scheur met dat kind. Omdat haar humor is zo droog. En nou, in deze tekst zit zoveel humor voor mij, want die man zegt ja en ik weet je, ik doe maar wat en luister dan, take it or leave it. En ik hou van de dijk, ik vind het gewoon... Ik ben ook gek op de dijk, maar dat is in ieder geval een andere dijk. Maar... Oh. Ja, altijd humor zit op de dijk. Maar ben jij blij met deze keuze? Heb jij iets nou ja, met de dijk? Nou, ik ben sowieso niet zo heel erg van Nederlandstalig normaal natuurlijk. Dus ik vind het is wel een uitdaging voor ik mij. Ik weet zeker dat jij dit gewoon helemaal gaat flikken. Nou ja, ik hoop het voor je. Voor mij? Hoezo? Voor mezelf ook een beetje trouwens. Nee, maar ik vind Nederlandstalig zingen gewoon heel moeilijk. Omdat ik het niet gewend ben. Maar ik vind het wel leuk om af en toe een uitstapje te maken. Zoals nu. Dus dankjewel, Lee. Alsjeblieft. Nou, het is tijd voor je uitstapje. Dus ja, lekker ik zal staan. Eens even gaan staan. Godsamme. Hier is ze met Nergens Goed Voor, Lisa Lewis. Ik heb geen cent te makken. En ik heb nooit een vak geleerd. Ik kijk niet uit mijn doppen. En mijn handen staan verkeerd. Is het een beetje auto?